Social media platform Rumach is bekend van de brutale quotes in dikgedrukte witte letters met de punten ertussen. Presentator René laat mensen op geheel eigen wijze op zo'n quote reageren op een treinstation. En deze week is hij op het station van Nijmegen. René, gozer, heb je het al wat warmer? Nou, het is nog steeds gevoelstemperatuur min 85 hier. Maar goed, we leven nog. Goedemorgen, man. Goedemorgen. Hoe is het? Ja, koud. Ja, je moet ook een winterjas aan doen. Hey, lees deze quote even voor me voor. Code geel, noem het maar eens code NS. Wanneer ze echt moeten werken, staat de NS ineens voor niets te storen. Ze sporen niet. Ja, ze sporen niet. Ga je wel eens met de trein? Af en toe. Nu niet? Nee. Wat doe je hier dan? Ik moet naar school, naar het ROC. Oh, je gaat met de bus? Ja. Oh, maar vind je van dat die treinen af en toe zo ontregeld zijn elke keer? Ja, dat is wel zootje ongeregeld. Maar je hebt er zelf weinig last van? Ja, precies. Oké, okay, nou, succes vandaag. Yes, dankjewel. Okay. Goedemorgen. Nou, wij hebben vanmorgen ook wat mensen gevraagd. Ze waren vrij positief op één man met een klein ochtendhumeur. Code geel, noem het maar. Code NS. Wanneer ze echt moeten werken, staat NS ineens voor het niet storen. Ze sporen niet. Heb je er last van? Ja. Wij zijn gestrand namelijk. Oh, echt waar? We lopen al de hele nacht buiten. Sorry? Koud, hè? Kloten. Koud, hè? Ja, ook koud, ja. Ik heb er op zich geen last van. Nee? Nee. Jouw trein rijdt gewoon? Als het goed is, wel. Nou, ik heb er geen last van. Nee? Nee, ze hebben het gisteren goed gedaan. Ik hoop dat ze vandaag wel op tijd rijden. Gisteren was ik wel op tijd thuis. Omdat de vertragingen zo erg waren dat ik een trein eerder kon pakken. Er wordt veel te negatief gedaan over de NS. Ja? Ja, meen ik echt. U vindt het allemaal goed loopt. Ze hebben het goed georganiseerd. Goedemorgen meneer, mag ik u wat vragen? Ochtendhumeur pik.